De gladde rotonde in de Dokkumerwoudwei is net glad meer. Een oornemer is tiisdje de hele dag dwaande west om het asfalt van de ongeluksrotonde te vervangen. Je wordt een nieuwe deklaag aangebracht in reed asfalt. Dat hebben we besloten omdat een laatste maand er toch wel heel veel klachten binnenkwamen. Na een droge periode en toen het bij Wieter was, toen gingen heel veel mensen met de fiets onderuit. Dat was dusdanig door de politiek ook oppakt. Wij zijn van dit maar we aanpakken. Het is echt wel een calamiteit in die zin. En wij zijn, we brengen er naar asfalt aan. En we gaan onze ondernemer die dit hier bij ons in de gemeente Antwerpen hebben bereid vonden om dat binnen een maand toch voor te boksen om dat er nou hier op te smaren. Saad Dijkstra onjoeg wat de situatie naar de beruchtrijwing omtrent de rotonde gauw oppakt in de politiek. De verantwoordelijk wethouder over de situatie. Nee, er was geen discussie. Dat was eigenlijk direct duidelijk. We gaan het aanpakken. Het is inderdaad een heel druk verkeerspunt. Nou ja, nu we hier even... Ik sta hier nu 10 minuten en alleen al de schooljeugd die er langskomt, hoeveel dat er zijn. En laat maar eerlijk wezen, schooljeugd is veel beter in staat om een slippertje snel op te vangen. Die zijn behendiger. Ja, en de wat ouderen, hoor ik zelf ook bij hoor, die hebben daar toch meer moeite mee. En zeker met de nieuwe elektrische fietsen. Dus sowieso een algemene oproep. Moet je een bocht door, even langzamer. Maar hoe kon die rotonde nou zo glad worden? Tot wring van het verkeer, maar dan vindt er toch een soort polijstingplak van de deklaag. Waarom mensen dan maar glad waarom eruit gaan. Deze nieuwe mengsel, daar zitten oren tastslagstof en oren steenslag in die een hoger wrijvingsgetal hebben, een polijstcijfer, dan het oorasfalt. Dus we gaan ervan uit dat deze wat langer lezen blijft en minder glad wordt.